Je bent verbonden aan Radboud UMC en je doet obducties. En dat heet dus geen autopsie. Je hebt obducties gedaan bij coronapatiënten ook. Waarom heet het geen autopsie eigenlijk? Oh ja, je kan eigenlijk beide namen, beide termen wel gebruiken hoor. Autopsie gebruiken we meestal als het over een forensische obductie gaat. En het is ook de Engelse term. Ja, in onze praktijk is het meestal obductie. Obductie. Ja. Een bijzonder vak, lijkt me. Patholoog. Boeiend, maar voor sommige mensen ook wellicht wat enger. Het is een heel onbekend vak. Hè? Ja. Wij noemen onszelf wel eens the best doctor you'll never know. Dus wij doen ons werk heel erg achter de schermen. Ja. En onze uitslagen, onze bevindingen gaan naar de aanvragend arts. Hè? Dus de arts die dan wel direct de patiënt ziet en denkt over wat er nodig is om een diagnose te stellen. Mm-hmm. Obducties is denk ik wel goed om te zeggen, is maar een heel klein stuk van ons werk. Hè? Ja. Het onderzoek op een overledene. Het overgrote deel van ons werk gaat over mensen die leven en een probleem hebben en een diagnose nodig hebben om te weten wat voor behandeling je moet gaan doen. Ja, dus dan doe je weefsel. Ja, precies. Ja, weefsels, een celmateriaal, soms een heel orgaan. Maar goed, er was ooit een moment dat je hiervoor gekozen hebt. Wat was dat wat je zo triggerde om die keuze te maken? Ja. Nou, dat is denk ik. Ik heb in mijn onderzoeks. In de tijd dat ik wetenschappelijk onderzoek deed. Samengewerkt met pathologen. En dan zie je wat het vak is. Hè. Je ziet dat daar hele leuke mensen werken. Die heel veel weten van ziekte. Die ook denken vanuit het mechanisme van ziekte. Die dat wat ze zien interpreteren vanuit het begrip van ziekte. Mm-hmm. En dat is een hele mooie manier om je vak te benaderen. Ja. En dat sprak mij enorm aan. Ja. Ja. We zien ondertussen al beelden, en dit zijn Belgische collega's van jou, die aan het werk zijn. En nou ja, ze hebben nucleaire pakken aan. Gewoon, geldt dat ook voor jou in je werk? Nee, dat doen wij niet. We hebben ook dit soort pakken niet. Je kunt ze natuurlijk kopen. Er zijn wel eens vergiftigingssituaties of zo waar je dit soort beschermingsmaatregelen moet nemen. Mm. Dat soort obducties doen wij niet. Bij coronapatiënten die zijn overleden aan COVID, is dat niet noodzakelijk? Nou kijk, als de arts en verpleegkundige op de IC beschermingsmaatregelen hebben die voldoende zijn voor hun, mm-hmm. dan is het ook voor ons voldoende. Yeah. Dus we hebben heel goed gekeken naar alle maatregelen die zij genomen hebben, alle lessen die zij geleerd hebben. We hebben gekeken naar de buitenlandse literatuur, naar de, nou ja, wat iedereen aan verstandigs bij elkaar bedacht had. En daar hebben we ons eigen protocol van gemaakt. Mm. En dat zijn dan gewoon de medische mondkapjes en handschoenen. Ja, FFP2 voor de kenners. Dat is meer dan een die gewoon chirurg. Die wij niet om mogen in het openbaar vervoer. Zeg maar. Die mag je, nee, ja. Nee, nee. Professionele werk uiteraard. Maar is een COVID-slachtoffer, is die gevaarlijk als je daar obductie op gaat plegen? Nou, heel eerlijk gezegd weten we dat niet zo heel precies. We weten dat een virus heeft een levende cel nodig om te overleven en te repliceren, te delen. En hoe lang het duurt voordat zo'n virus het niet meer kan, hè, nadat iemand overleden is. Dat is wel gezegd 48 uur in de koeling, maar ik weet het eerlijk gezegd niet. Maar als enorme leek, dus denk ik ook, van je staat er dan bij als levend wezen. En dat virus denkt van, wow, ik moet wegwezen. Ja. Is dat niet het gevaar dan? Nou ja, dus, dat het dus juist een reden is om over te springen? Ik weet niet hoeveel een virus denkt, maar staan ze niet onbekend. Kijk, we weten dat de overdracht gaat via ademhaling. Mm. En met name als je zingt of schreeuwt of hoest of niest. Vanuit de bovenste luchtwegen en vanuit de longen. Nou, en we hebben natuurlijk wel nagedacht hoe dat bij een overledene dan gaat. Want die ademt niet meer, maar als je het lichaam beweegt, dan kan er natuurlijk nog wel wat lucht vrijkomen. Ja. Dus, en ook, het kan ook in de rest van het lichaam voorkomen. Dus we hebben goed nagedacht over hoe je omgaat met spoelen en dat soort dingen. Ja. Dus ja, je gaat ervan uit dat het besmettelijk is. We hebben alle maatregelen daarvoor genomen om veilig een obductie te kunnen doen. En tot nu toe is zowel op de IC als bij ons is dat heel goed gegaan. Is dat goed gegaan? Ik ben niet bang. Waar schrok u nou het meest van? Ja, we waren wel bang, tuurlijk. Ja, precies. Maar goed, je hebt je ingedekt met alle maatregelen. Ja, je doet het zo zorgvuldig mogelijk en zo goed mogelijk. En angst is wat dat betreft niet de beste raadgever, maar het houdt je wel scherp. Ja. En dat maakt dat je heel zorgvuldig en heel netjes werkt. Ja. Aan het begin zei ik van, u bent geschrokken van wat u aantrof. Waar schrok u van? Wat heeft u gezien? Ja, ik zei net al, het is meer een soort professioneel schrikken. Ja. Ik kijk in mijn werk veel naar longen. Je ziet wel veel afwijkingen. Bij dit soort longen zie je zowel in de luchtwegen als in de bloedvaten
zie je veel afwijkingen. Mm-hmm. En die combinatie is dubbele pech, zeg maar. Dat is wat ik schrikbarend vind. En dubbele het is geen longontsteking, een hele ernstige longontsteking? Of? Ja, zo zou je het kunnen zien. Je hebt wel longontsteking in varianten. Hè? Mm-hmm. En dit is een virale longontsteking. En dat geeft, als je even het hele proces langsloopt, je ademt dat virus als het ware in. Hè? Via je bovenste luchtwegen, daar begint de infectie meestal. Dat mm-hmm. adem je in of je snuift het op. Dan komt het bij de binnenbekleding van je longblaasjes. Die cellen raken geïnfecteerd, die kunnen daardoor kapot gaan. En die longblaasjes die liggen heel dicht tegen de hele kleine haarvaten aan van de long. Mm-hmm. En dat is waar de gaswisseling plaatsvindt. En als die longcellen kapot gaan, ja, dan is het volgende stapje is de longvaten. En daar zit precies ook de receptor, dus het aanhechtingsmolecuul, waar dat virus mee binnenkomt, mee de cel binnenkomt. Dus bij deze ziekte zie je dat zowel de binnenbekleding van de luchtwegen aangetast wordt, als ook de binnenbekleding van de longvaten. Ja. Maar daar blijft het niet bij. Het is niet puur de longen. Het zijn niet puur de longen waar de ziekte huishoudt. Nee, dat klopt. Dus de eerste ervaringen waren dat inderdaad dat het een longziekte was. Hè. Hoesten en benauwdheid, dat soort dingen. Maar gaandeweg kwamen er ook al snel achter. En dat was ook de ervaring in China. Dat veel mensen, misschien wel een derde, zich presenteren met maag-darmklachten. Mm-hmm. Dat is in eerste instantie lastig te herkennen. Hè. Wat is nou precies het spectrum van dat COVID-19? En gaandeweg kom je er ook achter dat er relatief meer nierproblemen voorkomen bij deze patiënten. Vervolgens kwamen de verhalen dat er misschien ook wel huidafwijkingen bij zitten. Neurologische problemen lijken nu ook te kunnen worden toegeschreven aan COVID-19. Mechanismen daarvan snappen we nog niet goed. Ja, heeft u nou, omdat u krijgt overleden patiënten te zien, hè? Heeft u dan een beter beeld dan een gewoon behandelende arts? Nou, we hebben in ieder geval een heel ander beeld. Van binnenuit. En dat is denk ik ook waar we elkaar goed vinden. Ja. Want je staat als arts aan het bed. Je hebt misschien een longfoto erbij of een CT-scan. En je met alle verstand die je van longziekte hebt, probeer je te snappen wat je daar ziet. Mm-hmm. En wij voegen daar een dimensie aan toe. Wij kunnen zeggen, ja, kijk, als je je afvraagt, is er verlittekening? Nou, hier zie je verlittekening. Maar er is ook acute ziekte. Dit zijn de longvaatproblemen. Dus wat jij ziet aan benauwdheid, ik noem maar iets, kun je misschien ook op die manier verklaren. Dus op die manier puzzel je samen om een beeld te krijgen. Ja. Is dat nieuw dan? Of deed je dat eerder ook? Of is dat heel erg aan de corona verbonden? Nou, het nieuwe is dat je nu eigenlijk samen een beeld probeert te vormen van een nieuwe ziekte. Je bent allemaal een beetje op de tast op zoek. Maar dat doen we in de dagelijkse praktijk natuurlijk ook bij als een patiënt overleden is. En dan gaat het over die ene patiënt. Mm. En nu gaat het over een reeks van patiënten. Nu is het veel groter en veel belangrijker voor ons allemaal. Maar hoe lang duurt het nog voor we medicijnen hebben? Heeft u daar enig zicht op? Ja, nou, als ik dat wist, dan zeg het eens. Ja. Geen idee, hoor ik hieruit. Nou, je ziet wel dat er heel veel ideeën gevormd worden. En dat er ook al heel veel dingen in onderzoek zijn. En dat is denk ik heel hoopgevend. Er zit ook dingen bij die ik vanuit mijn zicht op de ziekte, waarvan ik denk, dat is kansrijk. Mm-hmm. Maar het heeft echt nog wel wat tijd nodig voordat we weten of dat het is. De app is er eerder, begrijp ik. Ik denk het wel, ja.